Wij zijn hier kwamen te Wijn. Dat is nog zo'n 28 in Lien. En dan het winkeltje krijg ophouden als het warmwinkeltje. Nou ja, daar hebben we de inventaris erin zetten laten. En ik ben die hadden hier dan. En de gediensten zitten dicht. En daarna ben ik wat begonnen te sparren en ik zei, nou, dat is gewoon uniek. We kunnen het wel houden. En mijn schoonheid zei altijd, houd het winkeltje normaal, je weet nooit wat het nou goed voor is. Dan kan je maar samen een winkeltje in beginnen. Nou ja, zij is eigenlijk wat begonnen te rollen. Weet je, wat mij het waarde? Dit is meer een museumkachter. En die appels dat is voor een losse boercent voor de vrouw. Dus dan kijken ze een pakje sigaretten kopen en dan heeft ze haar eigen boercent. En wat sparrie en wat garrie en wat wordt van klanten die het overlijden en dat de familie zei van nou ja, je hebt nog blikjes of pakjes of... En dan kwamen we bij mensen in de kelder en krijg je bier uit de deel zetten moest. Nou, en dan nam ik het oude houten kratje bij mij bij wie spraken en dan ruilen we. En zij is een beetje ontstaan. Ah, met je Pieter. En die appels weer op? Ja. Oké. 10 kilo beeldstar? Ja. We hebben dan één keer in dier een Wellendag in het dorp, dat is nu al 12, 13 keer geweest. En toen hebben we de door die en toen hebben we begonnen met snoepjes te verkopen. Nou, dat is is uniek. Op zo'n dag dan iedereen moet met zijn puntpoeder snoepjes rennen. En toen hebben we eigenlijk zijn daarna. En toen kregen we meer reacties van, nou, ik ken het winkeltje net wat vaker hier. Maar ja, omdat we op 69 de oorwinkel hingen, konden we net op 2 plakken wijzen. Nou ja, sinds vrienden hier ben we dan dicht. En nu hebben we de winkel dan 2 dagen in de week hier. Alsjeblieft. Jullie zijn samen of heeft er karren bij die? Ja, lukt het? Ja. Mooi. Alsjeblieft. De lekker genieten. Ja. Oh ja, maar staan snoep er mij af? Jawel. Alsjeblieft. Hoi. Er zijn nu grotere winkels, de Jumbo's en de Dirken en de Albert Heijn. En toen is de Vivo en de Circle en de NKB en de Spar. De Spar wie er toen ook al. Maar de NKB, dat wie hier de leverancier. Ongemerkt komen de tassen aan, dan werd het gewoon te zeggen, ja maar daar heb ik nog zo'n oud winkeltje, daar is ik nog zo'n oud winkeltje. Maar ja, voor deze omgeving ben we denk ik wel haast een beetje uniek.